Gewelddadige filmpjes die rondgestuurd worden boezemen angst in onder jeugd in de hoofdstad. Hey bro. En verder vandaag. Tunnel in 2030 tolvrij, zegt minister. En Borselen haalt Chinese camera's weg. Goedenavond. Filmpjes die rondgaan onder Middelburgse jongeren zorgen voor een grimmige sfeer en een onveilig gevoel in de stad. Op de filmpjes worden jongeren geïntimideerd, bedreigd en mishandeld door leeftijdsgenoten. Droom, holla droom. Hey bro. Dit soort filmpjes gaan veel rond onder jongeren. Vooral via Snapchat worden de gewelddadige en intimiderende filmpjes gedeeld. Ook bij de Middelburgse jongerenwerkers zijn de filmpjes bekend. Ik zou willen zeggen jammer genoeg wel, maar nee, ik vind het goed dat ik ze ken uiteraard. Dit soort filmpjes zijn natuurlijk wel heel schadelijk voor iemand. Hè? Want wat op internet staat er, gaat niet meer weg. Pesterij is niet gekomen met social media, dat was er al. Alleen die camera die overal bij is. Zeg sorry Bas. Zeg sorry Bas, G. Zeg sorry Bas. Waarom zou ik sorry Bas zeggen? Zeg sorry Bas. Laat me fucking step met rust. Oké, sorry Bas. Nou goed. Dergelijke filmpjes maken en delen is niet per se strafbaar. Dat maakt het voorkomen ervan lastig. Ik vind het nog heel moeilijk om daar de oplossing voor te noemen. Die heb ik, als ik die zou hebben, dan zou ik een doorbraak kunnen veroorzaken. Heb ik niet. Ik probeer het vaak een beetje persoonlijk te maken. Van, je hebt zelf een broertje of een zusje. Dan begrijpen ze wel dat het eigenlijk ook niet goed is. Maar het is natuurlijk ook weer heel stoer. En dat is iedere keer die dubio. Want ze krijgen het wel van iedereen binnen. En iedereen heeft het erover. Daarom denk ik ook dat je het groepsgewijs aan moet pakken. En daar al op de basisscholen mee moet beginnen om erover te praten en voorlichting te geven. We gaan naar Middelburg, naar verslaggever Mercy Kamermans. Ja, Mercy, je hebt ook Middelburgse jongeren gesproken. Wat zeggen zij over die filmpjes? Nou, alle jongeren die ik heb gesproken, die kennen de filmpjes. Ze gaan heel veel rond op social media en ze worden ook aan elkaar laten zien op school. Dus het is echt een heel bekend fenomeen hier in Middelburg, maar natuurlijk ook op andere plekken. Ja, heel veel jongeren die zeggen van ja, het boezemt me soms inderdaad wel wat angst in. Bijvoorbeeld om 's avonds op straat te gaan of om iets te zeggen, omdat ik bang ben dat ik de volgende kan zijn. Ja, en wat zegt de politie hierover? Want het is dus niet strafbaar. Nou, niet altijd. Op zich is het maken van zo'n filmpje en het verspreiden ervan niet per definitie strafbaar. Het ligt er natuurlijk wel aan wat er op het filmpje te zien is. Dat kan natuurlijk een strafbaar feit zijn, bijvoorbeeld een mishandeling. Dus de politie, ja, het is lastig om er iets aan te doen, maar ze zeggen wel, meld het bij ons. Want dan kunnen we altijd kijken of we een stopgesprek kunnen voeren met iemand of zelfs een strafrechtelijk onderzoek kunnen beginnen. Ook de burgemeester die baalt ontzettend van die filmpjes die hier rondgaan. Hij vindt het heel vervelend en ook hij zegt, praat erover met je ouders, ga naar je mentor en meld het bij de politie. Ja, en op onze social media kanalen wordt ook heel veel gereageerd op dit nieuwsitem. Wat is daar de trend? Nou ja, mensen zijn ontzettend boos en verontwaardigd en reageren heel erg fel op de jongeren die dit doen. Van goh, ik zal ze eens even zelf gaan grijpen. En dat is natuurlijk ook te begrijpen, zeker als je iemand kent. Want die reacties kwamen ook, die daar zelf slachtoffer van is geworden. Mensen combineren het ook wel een beetje met het nieuws wat wij gisteren brachten over de vele incidenten in Middelburg. De politie zei toen, ja, dat berust toch een beetje op toeval, al die incidenten. En ook wat er in Douwendalen afgelopen tijd is gebeurd. Maar de mensen die reageren op onze social media, die zeggen van ja, ik geloof daar niet zo in. Volgens mij is er gewoon meer aan de hand op dit moment in Middelburg. Dankjewel, Mercy. Minister Harbers is niet van plan de Westerschelde-tunnel eerder dan 2030 gratis te maken. Dat schrijft hij aan de Tweede Kamer. Er is simpelweg geen geld voor, ook de komende jaren niet. In 2030 wordt rekeningrijden ingevoerd en dan kan de tolheffing afgeschaft worden. Het provinciebestuur ging ervan uit dat de tunnel tussen 2023 en 2025 tolvrij zou worden. Maar dat lijkt nu definitief van de baan. En aangeschoven is Ariane Laforte. Ja,
Arjane, is dit het dan? Is het nu definitief 2030? Nou, ik heb zojuist gesproken met de Zeeuwse provinciebestuurder Harry van der Maas, die de Westerschelde-tunnel in zijn portefeuille heeft. Ja, teleurstelling daar, maar toch ook strijdbaarheid. Zeeland geeft het niet op. Van der Maas die gaat de komende weken al op bezoek bij deze nieuwe minister Harbers. Ja, om te vragen, is er toch niet nog ergens geld om die tunnel eerder tolvrij te maken? Dat kost zo'n 30 miljoen euro per jaar. En ook is de Tweede Kamer door Zeeland nu benaderd. Met de vraag, kijk nog eens naar dit dossier. De Oude Kamer die wilde expliciet dat de tunnel eerder tolvrij zou worden. Er waren onderhandelingen gaande over dat jaar inderdaad 2025. Het kan toch niet zo zijn dat dat nu opeens voorbij is? Oké, dus Zeeland geeft nog steeds niet op. Dankjewel. Borselen heeft besloten om Chinese veiligheidscamera's bij het gemeentehuis weg te halen. De leveranciers zijn in opspraak omdat de angst bestaat dat Chinese veiligheidsdiensten daarmee zouden kunnen spioneren. Uit onderzoek van de NOS blijkt dat de camera's door heel Nederland hangen. In Zeeland hangen ze ook in Terneuzen, Sluis, Hulst en Capelle. En Borselen is de eerste Zeeuwse gemeente die de camera's weghaalt. Nou, ik geloof niet dat de ingang van het gemeentehuis van de gemeente Borselen nou als eerste op het lijstje zou staan. Maar kijk, wat ik al zei, als er privacy in het geding zou kunnen zijn en daar zijn vraagtekens bij, dan vind ik dat we daar iets aan zouden moeten doen. En dat maakt ook dat we gezegd hebben van oké, dan gaan we ze verwijderen, gaan we ze vervangen. Terneuzen en Hulst hebben al laten weten de camera's voorlopig te laten hangen. Het Clara-hofje in Goes is het oudste hospice in Zeeland. 30 jaar geleden werd het opgericht en het was destijds het derde hospice van Nederland. Toen was het een nieuw fenomeen om zorg te bieden aan mensen in hun laatste levensfase. Kom binnen. Ja. Bert Stevens is weer even terug in het Clara-hofje. Een half jaar geleden verloor hij hier zijn vrouw José. Zij had dus te horen gekregen van, je hebt nog 3 tot 6 weken. En het zijn er 12 geworden. Dus dat is natuurlijk top. Maar ja, José heeft hier nog gewoon samen met mij een hele fijne tijd hebben we hier nog gehad. Ans Kuin is vrijwilliger. Al sinds de beginjaren van het hospice helpt ze bij de zorg. Er kwam een groter pand en meer kamers. Maar de zorg zelf is in al die jaren niet veel veranderd, vindt zij. Het was natuurlijk veel kleiner, maar de insteek was hetzelfde. Dus zorgen dat mensen in de terminale fase comfortabel zijn. En ja, rust hebben en aandacht. Kijk eens. Heerlijk. Met een bonbonnetje erbij. Alsjeblieft. Zo. De verpleging, alles vond hier plaats. En als je dat thuis moet doen, dan wordt de zorg, dan is het alleen maar zorgen en dan ben je niet meer echt, ben je niet meer echt voor elkaar. En dat is het grote verschil. Ik loop zelf maar een heel klein kort stukje mee natuurlijk. Maar ik heb wel heel veel respect en bewondering voor mijn voorgangers die dit neergezet hebben. Absoluut. En dan is het wel iets om trots op te zijn. Maar ik ben vooral heel dankbaar ervoor. We kunnen het leven natuurlijk niet verlengen, maar we kunnen wel de dagen iets aanbieden wat mensen fijn vinden, waar ze van genieten. 'S Avonds at ik hier altijd mee. En dan zaten we lekker buiten onder de parasol, glaasje wijn erbij. Top, echt. Dan voelde ik mij echt of we op vakantie waren. Zo'n gevoel. Toch wel? Ja, heel bijzonder. Toen was er iemand, het woei enorm, het stormde echt buiten. En ik had een soort ingeving, ik dacht volgens mij, want we hebben van die grote schuifpuien. Moet ik die schuifpuien openzetten? Want dan krijgt ze daar iets van mee, van die storm buiten. Hè? En toen hoorde ik later dat het iemand was die heel erg van storm hield. Ik denk, oh, dat is dan, dan ben je zo blij als je dan intuïtief het juiste hebt gedaan. En dat zijn natuurlijk momenten die je dan bijblijven ook. Ja. Hoe kijkt u er nu op terug? Ja, met een heel goed gevoel. Ja. Ik bedoel, het is natuurlijk heel erg het moment dat je huis verlaat. Ik had er ook heel veel moeite mee, want dan denk je, doe ik het wel goed? Is dit de goede beslissing? Maar het is wel de goede beslissing geweest. Ja.
Later dit jaar wordt met een symposium stilgestaan bij het 30-jarig bestaan van het Clara Hofje, als de coronasituatie dat tenminste toestaat. Meer dan 5000 kilometer rijden in een oude auto die niet meer waard is dan €500. Klinkt voor de meeste mensen als een heel slecht idee, maar niet voor de deelnemers aan de wintereditie van de Garbage Run. Met een gepimpte auto een tocht maken door Scandinavië. Dit is onze Toyota Picnic, a.k.a. de olieboot. We hebben hem zo genoemd. Het rijdt echt als een boot en hij slurpt olie. De Garbage Run is eigenlijk een soort rally waarmee we eigenlijk naar het noorden van, in dit geval naar het noorden van Zweden gaan rijden. En de uitdaging is dat het een oud barrel is die eigenlijk niet in staat is om dat te doen, maar wij gaan het lekker wel doen. De auto moet ouder zijn dan 1998 en een dagwaarde van €500. Dus dat zijn redelijk strenge criteria. Wij hebben in 2019 voor het eerst meegedaan. Samen met 2 andere vrienden zijn we naar Helsinki in Finland gereden. En over Estland weer terug. Dus dat was ook een goede 5.000 tot 6.000 kilometer in een week. En het jaar erop hebben we ook weer meegedaan. 2020 zijn we naar Noorwegen geweest. En nu dus dit jaar naar het noorden van Zweden, naar de Poolcirkel. Daar hebben we nu voor. Het is een hele unieke ervaring. Je komt langs fjorden, je komt langs in bergen, je rijdt over wegen waar al weken niemand overheen is gereden. Het is echt superleuk. Jullie gaan dit jaar met z'n drieën? Ja. Ik ga voor het eerst mee. Ik vind het heel spannend. Dus ben benieuwd. Waarom wil je mee? Door de verhalen die ze me vertelden van vorige keer. Van wat ze allemaal hebben gezien en allemaal hebben gedaan. En de foto's en video's die ze mij hebben laten zien. En dat sprak me heel erg aan. Naast het sportieve element, samen met de olieboot, geeft het jullie nog meer? Eigenlijk een ervaring die je nergens anders kan kopen. Nee. Het is een evenement. Het is en een vakantie en een roadtrip en een ervaring op zich. En leer je elkaar ook beter kennen? Ja, dat absoluut. Staat de vriendschap ook onder druk? Onder druk zou ik niet zeggen. Nee, we kennen elkaar al, Adel en ik, sinds de basisschool. Dus daar maak ik me niet zoveel zorgen om. We kennen elkaar al 20 jaar ongeveer. Mijn vriendin ben ik nu ook al bijna 9,5 jaar mee. Dus, ik denk dat dat wel goed gaat komen. Dus dat gaat goed komen? Dat komt wel goed. Wisselend bewolkt vandaag, af en toe een zonnetje. En het was zacht met 10 à 11 graden. Morgen wordt wel even anders. Flinke periode met regen. Pas later op de dag klaart het wat op. En dan is er 's avonds opnieuw kans op een regen- of hagelbui. Dit was Zeeland Nu van vandaag. Morgen om 5 uur is er weer een nieuwe. Tot dan, fijne avond.